bijna allemaal plastic, dus voorzichtig, niet wrikken. Kracht is nergens voor nodig, want dan doe je het gewoon verkeerd. Dan zie je een lipje over het hoofd of iets dergelijks. Dus laten we beginnen. Een beetje ruimte maken zo. En dan kan deze denk ik gewoon, dat is inknijpen en los. Hetzelfde geldt voor deze hier. Allebei los. En die denk ik, die slang eraf. Die zal wat vaster zitten. Valt mee. En hier zit nog iets verstopt. En dan kan het kabelboompje denk ik gewoon langzamer uit. Want die zit eigenlijk in de weg. Dus daarvoor maak ik al die stekkers los. Nou, dit is die kabelboom even aan de kant leggen.